De economie in Friesland groeit stakkelmier nog net. Er is stakkelmier juist een krimp van 22%. Zo blikken nu de cijfers van het economisch bureau van de ING. Van de drie noordelijke provincies liggen nog Greensland en Lietse plusje van 21%. De werkgevers in het noorden rint stakkelmier verderop. In Friesland gaat het om 11%. De mensen die in mei belutsen wie bij de reddingsactie op het Prinses Margrietkanaal bij Spannenburg binnen juist joen op een jouwer huldigen. Op 9 mei van dit jaar waren een sloep maar een Duitse familie oerveen troch een vrachtschip. Een 81-jarige vrouw kwam erbij om het leven, maar troch het optreden van de redders binnen meer slachtoffers voorkomen. Een voorwaardelijke werkstraf van 50 uren, maar een proeftijd van 2 jaar. Dat kregen twee dragsters die eind december 2011 een moes met tape vastboen aan een vuurpielk om die zaak te lanceren. Nevens de rechter ging het om beste mishandeling van het zuiverste wetter, maar omdat de zaak zo lang lezen bleun is, wil hij geen celstraf oplezen. De maanden januari en februari stakkelmier zullen koud of flink koud wezen. Dat zei waarman Piet Paulus mij in zijn voorlopige winterverwachting. Hij gaat uit van een gewone ons te koude winter, waarbij er op natuurrieden werken. December verrint wisselvallig en zal aan de milde kant wezen. Jong en vannacht een soort bewolking. Het bleef droog en het werd 12 graden. Ik moon een soort bewolking. De zin komt er zo aan bij. Het bleef eerst meest droog, maar jongens komen erbij. Het werd dan 16 graden.